Wat vond je ervan? Conclusie Kunstbende 2017. Fantastiskt vilken skådespel of strijd nu valt dat ner of konstbende 2. Ja, die jongen die moet nog een beetje Fries leren, moet nog een beetje integreren. Maar goed, het leert er vanzelfs. Nou, en jouw disciplines? Zat er wat talent tussen bij Fashion en Expo, Ricardo? Nee. Ja, nee, het was natuurlijk echt, ja, het was echt, maar dit meen ik oprecht. Ik ben niet vaak oprecht, dat weet je. Nee, het was echt, het niveau was hoog. Oké. Het niveau was echt hoog dit jaar. Zit er nog iets van de jury erachter? Zal we eens even... Kom. We beginnen gewoon in. Ja, we beginnen gewoon in. Ja. Kom maar, admiraal Oosterbroek. Dus even zien wie we ontreffen. Het is van alles. Discipline, film, expo, fashion, taal, theater, dans. En eens even share. Oh, nou dan hebben we Ricardo, die hebben was jongen Joet. Nog een mede-presentator. Maar hier zit Jeroen. En Jeroen is van de discipline film. Jeroen, Ik zal even steringen. even kort en mondig, keurig. Jasje gestreken en wel. Vertel eens even kort en mondig overal, wat voest ervan? Joet. Ik heb er echt een topdag hand. Het is voor mij persoonlijk even een uitje, maar wat me echt wel rekken heeft, is dat er zoveel deelnemers binnen die ik hun hele hart en ziel gewoon in zo'n dag gooien. En in de inzendingen weer de kwaliteit, want ik heb vorig jaar ook mee die in. Die werd geweldig en nou weer het gewoon geweldigst. Ja. Nou, daar sluiten we mouw en we wensen alle winnaars, alle 8 winnaars van de 8 verschillende disciplines, een heel veel succes daar tijdens de finale op 1 juli in de Westergasfabriek in Amsterdam. En dankjewel. Alsjeblieft.